Ja, Aad, wij komen even maar een aangiet. Zo, er is goed van alles te betinken, verzeld. De kerst stilstaan bij Fjouwer Maaien en bij de corona-omstandigheden. En dan gaat uw sprechtigheid dus eens echt net terug, dat we oor dat nog heel sober doen. Dus nog nog wat oors om. Wij verbieden u even maar de mensen via een blomke. Een kaartje jou nog om. Dat is dan doen om het 10 achten. Oor dan bibben der machinaal, maar nu kunnen we dus net daar komen. Dankjewel. Wat vind je wel voor deze actie die ze betoogd hebben? Ja, nou, ik vind het hartstikke leuk, een mooi initiatief. En zo kunnen we toch nog een beetje dodenherdenking vieren met z'n allen. Dus ik denk dat dat een goede zaak is. Ja, want ze had dan een beetje het gevoel dat die eigenlijk samen binnen is, dus maar. Een beetje wel, ja. Nou, zeker dat ze even aan het doorkomen is, dat natuurlijk wel mooi. En nou, straks achter de computers hebben we het wel even zien. Nou, hallo iedereen. Ja. Wij komen daar, of Jim, als een blomke brengen namens Dwarsbelang. Wat vind je van deze actie? Ik vind het een prachtige actie. Ik bedoel, we kennen het maar aan het sjerken daar, dus ik ben blij dat we nou op deze manier toch bedenken kunnen. Ja, want daar ben je hem toch echt een beetje bij qua natuurlijk. Ja, nou ja, het is net bij me qua. Ik bedoel, we zijn als gezin zitten we hier voor de livestream. En kunnen we deze actie volgen, maar voor de rest, maar we toch al wachten hoe het overmeest beleven. Ik bedoel, ik kan net van mijn boom praten. Nee. Dus het is daar mij kwam, maar dan meer als gezin. Ja. Ja. Ja, mooi dat ze kennen. Ja.